Als je kijkt CBBC ALBA, als je nog gaat je een maak uit witten, als je een kunt roeien heen, is zo'n Bliadhn Ùire. Zach, kan je feuchainn die alle gadel? Ach, Bekah ha opraken die hier. Zach, ach smach. Siop ar hyn o'r nog yn mynd fwm hyn is on y Bliadhn Ùire, fe mi fi ffain barrachd gadel. Agus, kan mi gyrru gan yn dras da hyn? Gers me ha, wel, gaf us een oor aan hen. Shoot me ha. Ga maar lees, gael. Als je is. Oh, Zach. Wel, ha misje soms gefast mijn saling je eisen is fit, had ik in de Bliadhn Ùire. Ik zou nog 4 schies je kentij. Schies, hij soes. Hij schies, hij soes. Hij is mag, hij is stjach. Hij is mag, hij is stjach. Hij is koshig, maar 11. Zach! Jeetje raak jaar. Ga mi feuchainn die gadel? Ga deur mi ach dus aan, ydy geidje gadel yn rhaid, ha mi chos gi. Kan jij baby hun het Bekah?